Goedemiddag aan een ieder. Goedemiddag. Ina Frida bakana disi in Coroni. Asana lekker. We bar alas maar sweet odi. Een lekker odi. Ina neef koning Jezus. Ik zit nu bij de stand. Voordat ik doorga. Ik kan zo even. Ja. Die lekkere gestoofde manje, confit, die man noemt massi. Sap meestal te bij je stof manja. A manja is nodig, we zien wat drogen op in song. Na lekker rijden, de collect pruimen. Hier hebben we amandel, mooi dik met die amandra. Peko man toch, hier moet je spannende sap. Hier heb je van die lekkere gestoofde birambi, niet te veel saus. Niet te droog, maar lekker. En uiteraard ook bakjes met azijn, mix. Kan iemand maar mix, dat bakje dikba. Lekkerste kokosolie in Coroni moet je het kopen. We gaan maar kokoskoek, apenda koek bij hè. Ik heb twee soorten appel, die rode en die witte. En onze enige echte lekkere kayana manja. Dus, tegen Fugab Chinzo, wie is naar corona idee? Ik ben op wel gelegen, ik kan het meer restaurant staan. Ik kwam bakje mix, ik ga dus gaan osobaka. Je liet televisie, je een rustig vie. Zie je? Ik ben bij de stand. Vandaag heb ik geen vruchten, want de manja kongba. Maar waarschijnlijk heb ik sapatille morgen. Die lekkerste sapatille van corona. Ja man. Mensen nu big up je ala dem af mensen boord ook si dat penone na logeer gebouwen. Uno mek tum si furma anko yere. Feshi wins voor kucha doksa koroni. Uno ya me vaak we sere sukumoni. Maar den tu sabe boord ape me beju uno baskobi. No mek tum si furma anko ano an face yere. Ano an face. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja. Ik wil mijn tante vragen als je er even kan helpen. Even no? Ja. Oké. Blijf jullie aanhouden. Ik kom hoor. Blijf jullie afgestemd en ik kom zo. Dus meneer Kobi, Basha Kobi, Tudoksi en isap fasan dek batok. Want doksa uneyan vaak, doksa na teba roti, de kan bawan roti doksa. Maar disi, de boys ebor Tudoksi. En one special big up, giden to RR voor NDP, is de Upatwa Roko in Coroni Ukring, dus corruptie waka. En de RR tak heren. Van mij krijgen jullie een dox en dan komt Tudoksi. Ja maar, komt Tudoksi, dus mijn big up ding. To RR voor NDP. To Trangaro RR ook toe, hè. Den goed, 1 om 1, daar komt Tudoksi. Dus Kobi, lekker dadelijk, hè. Ik kom zo met dat stand, maar ik kom dadelijk. Uno meka met die ba, uno een face. Bijna de man die roko is de munyama doksi, want de roko trang is de. Wie is van mijn tante Lucas Kinjuno, ondersteunen, maar in feite, na uno sang, doe a roko is de moe niet. Ja man, hoe kan je wat te orga voor ook toe, maar anom dat zo laki a de man kon geniet. Dat uno sang doe a roko, no. Vooral me dat hij. Vooral me. Maar ja, one special big up Gideon Boys dat PC borden to Doxy. En one special big up Gideon to RR voor NDP voor Coroni San Poru naar to Doxy. One special big up Gimme Tante ook toe. Want na een kan idee ufalan direct. Krimpuru, netjes, lekker. En dat ben mooi, dat ben boom. Ja man. Dus mensen, als je ook bestellingen wil plaatsen, kan je een post go land. Enough bijna dit veel specifiek.
Maar wat je moet weten is dat alles van Corona is lekker. En al die spullen die Rietveld verkoopt, nou lekker. Lekker. Une skip, une mek biggie. Maar je man tak je no mek reclame giezen, maar bij deze, mi no likori, mi kan meka reclame vrij. Lekker roede. Ja man, 100%. Sama tak moro fara. Tide anos pa editor. Tide na gewoon gezellig. Gewoon gezellig, lekker. Binnenkort kom ik met een banner of van je kaart naar buiten. Via Nederlandje, waarop ik te zien gaat zijn. Misschien een nieuwe aantal is makba. Maar ik ben niet zo handig met telefoon. Dus normaal via WhatsApp go in mijn verhaal. Normaal later als ik bij die mannen van me ben, die man heeft mijn ervaring, dan moet ik leren van je zending, wat je verhaal. Dat boem voor ons moshi. Maar waarschijnlijk in Nederland, ik denk, hij circuleert ba. Niemand komt aan mijn regering. Edmund Rietveld van Corona heeft dat gezegd. Niemand komt aan mijn president. Niemand. Wo sha banner, a foto misschien een aantal man ba, met daar erachter een muziek. En a pokuna, ja pokuna een pokuf NDP. Eigenlijk a pokuna taware voor poku. En mi geboren 1980 refoting. Dus de orgaf mi san dawalansa is het asangimi. De man denk wees. Mi loben. Mi loben. Ja man. Dus mi tegi kobi dat awiki se op een foto. Hiervoor. Mi tegi kobi Basha. Dat awiki se op een foto. Da Ine bailo nu de. Ine bailo nu de. Wat laat. Tita Kobi. De masaba male Kobi, maar tita Basha. En allemaal even verstaan toch. Dus de tita Kobi Basha. Later minanga maude. We doen een voorstel, we gaan een foto. We gaan vragen voor audiëntie aan. Via het kabinet van de president met mevrouw Simons. Dus Coroni, waaronder Edmund Rietveld, alias Fisikali en alias Kobi Basha. We gevraagd voor audiëntie aan via meneer Akim Boto naar mevrouw Simons toe. We hebben een gesprek naar hen. Dus na 6 maanden gaan wij van Coroni, wij UNO. Ne sa suma wan gomoro of niet, maar UNO ogo. We gaan bij haar, we actie audiëntie, we gaan naar Umma, we gaan doen takangeng, fitede, en pinangape akan potunu inzetbaar in Coroni. Want we zijn in Coroni, na Coroni rokoji. If na Paramaru betang, da Paramaru me rokoji. Maar in a crisis na Coroni de, a Coroni wo rokoji. Dus we hebben vast terecht voor de meeting en misap tak zo lang hier tak adheren voor corona. Ontvangen een open hand. Ja. We willen werken en we doen sabotage in Roko, we gaan Roko. Ja toch. Want we zijn arbeiders, we Roko. We zijn tranga Roko. Ja, dus we willen werken voor ons district. En daarom ik wil naar de president dat hij mekaji opdracht naar Coroni. Wie de leider heeft in Coroni, mekaji opdracht dat Rietveld en meneer Sinester en misschien nog 3 anderen of 4 anderen. Of misschien een team van 9 tot 10 mannen, mix vrouwen, trangen ook een vrouw toe, ja. Dat wij ondersteunen aan deze leider naar Corona. We doen dat niet. Dus UNO naar ambtenaar ook toe. Maar buiten de ambtenarij, dat UNO doet ook toe extra. Lek van Kobi kon een plan.
Bijna unom takasane wa meestal tita ki dat ramego kopi. Maar wat taken gewoon asana real talk. Uwan me ku druk voor alle de 60 score of corona ik kring op tijd. Toen me los school wa LBG school naartoe naar een vollagere school 60 score in corona. Toen moeten naar mevrouw Simons als president naar foto. De opdracht komt met DC corona. Dan horen wij hoe of wat. Maar nu ga ik niet vooruit lopen op zaken. Maar we horen even zo. Toen we onderhandelen, aan mijn president, uw president, wie president, dat was op Samorovara. Ja, maar we willen werken. We willen niet als werkmannen zijn, dan worden wij aan een kant geschoven. Unawana san dat die. Unaf Weber een pakkie, een pleibestuur opzichter, nee, dat willen we niet. Maar wie ego actie mevrouw Simons na foto, voor poto in een presidentiële commissie, sa even door rechtstreeks onder DC in corona. Dat gaan we wel doen. Dat mag men wel horen van mij, of weten. Wij gaan aan de president van ons vragen, voor pot uno in een presidentiële commissie in corona, lik fachan ben doen. Dan vallen wij onder DC Baldwin, Erik Baldwin, rechtstreeks. Dus if we een bon vadon bijvoorbeeld naar Kopenhagen, naar uno aan bel, de rokos aan dena ing. If we president zijn hinder, libisma, afugo ukring pap. Dat we doen. Daarmee gaan we ons bezighouden. Dat we aproko ook toe in het district. Ja toch. Buiten Ulantiroko, dat zijn we inzetbaar ja DC. Buiten werkuren. Ik kan doen een beroep op heren ureiko even go wan bigis mo via Tamara crimejar en zo. Desat uando. U no tekst zo man ngere. U kan tekst 60 man na wis 3 vrouw. Negisma in totaal. Maar u no man gaan negisma mevrouw Simons jara. We gaan wins 5 man. We gaan met een bespreekbaar. Dat u roko graag. Ja, is de luku voor ukrimasan zo mooi. Zo mooi ukrimasan man. Ja, en nu zijn die mannen bezig 2 doksen te kopen, 2 doksen. 2 RR voor NDP in corona giu to doksi. En want doksi, en dan van voeren sera wen creëren. Doksi diri, winsa oma doksa moro dis revi. Nu kan vrouw ik wakap zijn na live, dus mam shitaka doro. Mam shitaka doro. De kokos koek doro ja, no, de penna koek doro, de lekkerste pindakoek van ons. Ja man, de netang, plaatje bestelling. Iedereen, bijna gisteren naar app mijn nummer. Bijna winst je het velnummer. Boem snel voorzien denk je app mijn nummer. Dat je belt, dat we met afspraak. If je kiezen in contact naar coronabus, doe je posten. Als je zegt, komend weekend ben ik in corona, je kiest een vers. Want onze pindakoek maken we altijd vers. Daarom neem ik 30 pindakoek. Tano sera taitapu, dat je begint saf. Nee, we maken tanga 10. Takba, tamarabaka. Zo we maken pindakoek. Daarom ik lekker zo. Je neemt 30 pindakoek. Dat weekend is van een serie. Dat weekend je kan gaan baka. Oh safu, je las klanten eerlijk. Je neemt voer of de santi. A kokoskoek, nanga gember, omoro atang. Omora suti, maar let wel, a bakkie in saai poteng, am tapu, en dan moest ik kieslucht. Dus dat zijn ook kneepjes, die uno allemaal zijn mexani. Dan kom ik tumsi kokos of pindakoek, no. Je ziet gewoon dat je afgebruiken is revi. Je las even, maar ja, veel zou doen. Je maakt gewoon ting. If na kokos koek dat ik kan mek furuan, a roko dat moro hebi. Maar apenda na loshe losing iseti sani pap afasi ila in saka. Maar kokos im go kapping, im rasperen, im go rasper gember. A roko fe moro furu. Dus te ku big up. Ja. De man se bora dok su te ku big up. Kobim tegik ba ano an face. Want doe roko is de no beshi bepalen man.
Abon. Ik ben een king bij visie. Ik ben live. Als motor weet ik. Verse pin dat ook de arriveer. De arriveer hè, de verse. Hoe je tegen hier is de mensen die tot nes den stel voor des maar of je was aan free. Me tide to iedere keer spot to constant je op op. Ik dat van 3 hoor even. Juist alleen denk bij free mulai aan de 3 tijden juist. Ja, dus je plaatst je bestelling, je balkon, of weekend check corona, dat je finis aan. Ja man. Die andere RR's van NDP, uno takim potuan sani, maar if tu RR ju dok sig ba faroko so do, pedem chinfu e gomor veilig scoren. De uchawes tu bigis of gide here toch. Ja toch, awa ane wasatra wan toch. Ja toch. Mi tante do alasan is dekba.